Ja, ik ken jouw naam van de aftiteling van De Nieuwe Wereld. Toen zat ik op de middelbare school. En er was zo'n programma over ontwikkelingen, maatschappelijke ontwikkelingen en de toekomst. En ik vond dat echt fantastisch. Nou, wat leuk. En dan dacht ik altijd later, wil ik Brechtje worden. Maar dat is niet gelogen, dat is echt voel ik waar. me heel oud. Nee, want ik heb nu opgezocht, we schelen 11 jaar. Dus je was ook heel jong toen je daar werkte. Ja, misschien wel, ja. Ja, dat was fantastisch om dat te maken. Het heette DNW, maar dat stond eigenlijk voor rooksignalen uit de nieuwe wereld. En het idee was inderdaad van kun je sporen zoeken van de toekomst in het heden. Dus kun je dingen vinden in het nu die later misschien groter of belangrijker of dominanter worden. En dat was natuurlijk ontzettend leuk, want dat gaf ook heel veel vrijheid om te speculeren en in vorm te variëren en dingen uit te proberen. Ja. En het was ook zo dat we samenwerkten met de redactie van het programma daarvoor laat op de avond. En daar waren alle rollen ook inwisselbaar. Dus je kon redacteur zijn of cameraman of vrouw of regisseur. En iedereen kon bij iedere productie één van die rollen innemen. Maar je was niet vast één ding. Dat klinkt ook als een ideale wereld achter de schermen. Ja, dat was echt wel bijzonder. Dat zou je nu denk ik niet snel meer doen. Maar ik vond het wel heel leuk. Je kon ook op film draaien of op mini-dv. En alles ertussenin. En jullie deden ook al heel veel met internet toen, kan ik me herinneren. Want dat was dan wel eind jaren 90, denk ik. Of misschien zelfs al wel halverwege de jaren 90. Ja, toen is het begonnen. Dat jullie al met dossiers en... Ja, want we hebben een webredacteur. Die is nu hoofdredacteur, Stan. Oh, die was toen... Kijk. Ja, nee, toen was internet natuurlijk wel iets heel anders dan het nu is. Maar het was wel echt een ruimte die we erbij gebruikten, zeg maar. Maar daar waren jullie denk ik wel een van de eerste in ook... die dat zo uitgebreid deden. In ieder geval van de publieke omroep. Ja, volgens mij had je inderdaad... je had de digitale zolder bij de VPRO. Daar was ik zelf niet bij betrokken. Maar dat was echt een soort van fundamentele verkenning... van het allereerste begin van het internet. Ik geloof dat de VPRO met de universiteit... de eerste waren die op het internet zaten in Nederland. Dus dat was een heel ander spirit. Nu is het meer verweven met communicatie en marketing. En toen was het veel meer verbonden met onderzoek en vormonderzoek. Ja. Ik kan me nog herinneren, ik begreep ook niet altijd alles. Want ik was dan 16, 17 of zo. Dus dan ging ik al die dingen op internet ook uitprinten. Heel analoog. Zodat ik dat bij de rand nog kon lezen. Mooi. Ik weet niet of ik dat altijd deed, maar dat was wel de intentie. Nou, ik heb van jou een hele mooie podcastreeks geluisterd. Daar kon er geen genoeg van krijgen, van het lopende bandwerk. En de samenwerking met componisten vond ik heel bijzonder. En ook het feit dat je nog de mogelijkheid had om na iedere podcast... dan het interview over de samenwerking met de componist te beluisteren. De making-of eigenlijk. Oh ja, dus dat is nog een... En ik ken je naam van het verbonden met het Oorzakenfestival. Oh ja, ja dat is sinds kort. Ja. Ik heb ook lang bij de VPRO wel gefreelanced. Dus heel veel cultuurprogramma's, verslaggeving.